Hallo kijkers, tof dat jullie kijken naar deze goed nieuwe video van de KV Mechelen Carrière Mode. De eerste wedstrijd die hier aankomt is er een tegen Charleroi. Deze winnen we 2-1. Nu komt de Europa League eraan. Ik ga de uitwedstrijden in de Europa League spelen. Ik ga de uitwedstrijden in de Europa League simuleren. En thuiswedstrijden ga ik zelf spelen in de Europa League. In de vorige aflevering hebben jullie kunnen zien dat we helaas net niet de Champions League hebben gehaald. Het was eigenlijk ook een beetje een Champions League wedstrijd dit. Want Benfica is wel Champions League niveau. Ai, we verliezen de eerste wedstrijd 3-1 tegen Benfica. Ik heb even de speler laten uitlenen voor 6 maanden aan Valencia. Vanaf de winter gaat die speler even een paar maanden weg. En dan komt hij weer terug. En nu is de wedstrijd tegen Genk. Deze ga ik ook gewoon simuleren. Ah, deze verliezen we ook. Ik hoop dat we deze keer wel gaan winnen tegen Antwerpen. Ja, dat doen we met 2-0. Volgende wedstrijd die eraan komt is nu tegen Young Boys in Europa League. Die ga ik zeker spelen. Goed gedaan hier. Pas hem. Ja, Frank zijn af. Ah, nou, dan kan er nog steeds door. En Frank scoort 1-0. Hier hebben we de Ranville. Pas hem hier. Afstandsschot. En de goal 2-0. Oh nee, hier is Young Boys. En score ook. Voorzetten en. Ah, oh, kan nog. Nee. Hier nog eens Franks. Ah, Kiepret deze keer. Oh, Kiepret. Nee! 2-2. Ai, ai. Oh, is buitenspel. Oh, daar hebben we even geluk. Onderscheppen. Oh, onderschep die. Oké, okay, keeper heeft hem nu. Oh, nee. Oeh, keeper uit ons weer. Okay, hier is door veel. Voorzetten. En voorzet kwam niet aan. Oh, dat is heel gevaarlijk nu nog in de laatste minuten. Deze mogen we niet weggeven. Weg, oef, gelukkig. Nee, en of let af. Oef, gelukkig na de tijd. De eerste 3 punten in Europa League zijn binnen. Nu komt er een uitwedstrijd aan tegen Westerlo. Het wordt gesimuleerd met B-elftal, want A-elftal is een beetje moe. Eigenlijk kan ons B-elftal ook winnen. Oké, okay, volgende is tegen Oostende. Deze winnen met 2-0. En nu simuleren we de volgende wedstrijd in Europa League. Ah, we spelen ook gelijk 2-2. Nu komt Sackler eraan. Ah, we willen verliezen met 2-0 tegen Sackler. Hopelijk kunnen we dan wel thuis tegen Eupen. Ja, toen we met 2-0. Het is tijd nog voor nog eens een thuiswedstrijd in Europa League. Onze spits is er bijna door en nu afscoren. Ah, net missen. Hier heeft hij nog eens een kans. En deze maakt hij wel af. 1-0 voor ons. We zijn 4-4 wedstrijden. Europees in Europa League. Pasen misschien. En nu afwerken. Ah, boekschop voor ons. Nee! Oef, keeper uit weer. Nu misschien afwerken. Yes, 2-0. Ik heb iets zeker. Ah ja, hier is een penalty. Ja, het is een strafschop. Yes, we pakken hem. Geeft ons weer veel moed om nog eens te scoren. Maar de keeper. Voorkomt dat. Hier hebben we Niklas Storm. Afleggen. Nu! Oké. Okay. Een vuile goal, maar het is 3-0. Van Hekken die scoort. Dat is een invaller. Zo, we pakken nog eens 3 punten. En dan betekent dat we nu in totaal 7 punten hebben. Na 4 wedstrijden. Dit is even de stand in onze groep. We staan nu tweede. Benfica heeft al hun wedstrijden gewonnen. Als we de volgende ook winnen, dan zijn we denk ik al zeker van de volgende ronde. En de volgende is thuis tegen Benfica, dus dat gaat moeilijk worden. En nu komt Sarijn eraan. Ah, we winnen nu tegen Sarijn. We spelen 3-3 gelijk. Hierdoor staan we nu vierde. Leuven doet het wel goed, ze staan derde. En nu STVV. We winnen met 0-1. De wedstrijd tegen Benfica komt eraan. Oh, hier al heel vroeg een kans.
En de goal ook al. Heel vroeg in de wedstrijd komen op voorsprong. 5 doelpunten in 5 wedstrijden. Oh nee. Dit duurde niet lang en Benfica maakt nu al gelijk. Hier wordt de kans sneller afgestraft tegen Benfica. Alonso is er weer door. Ai. Oei. Wat een fout. En ze krijgen een strafschop. Nee, ah. Keeper deed niks. Ik zei nog dat hij naar daar moest gaan, maar volgde niet. We staan nu achter. Hier hebben we een kastoren. Misschien nu een gelijkmaker? Nee. Oh, de kastoren is er door. Ik ga het afmaken. Yes! 2-2. We zijn nog in de wedstrijd. Oi oi. Hier is Moussa. Gelukkig red keeper. Goed gedaan van Kronbrugge en... Ah, nu laat hij de bal binnen. Niks aan te doen. 2-3. Ook hier hebben we Fred. Hij is door. Maak hem please af. Nee. Ah, nu 2-4. Nee. Het is over. Zo. Benfica was net iets te sterk voor ons. En zo verliezen we thuis. Young Boys heeft net gewonnen. Dus er is nu nog maar 1 punt verschil met hun. En de laatste wedstrijd van de groepfase moeten we ook nog tegen hun spelen. Dus als we gelijk spelen tegen Young Boys in de volgende wedstrijd gaan we er door. Het is enkel als we verliezen dat we dan naar de Conference League moeten. Hier thuis tegen Gent. Oh, 3-0 tegen Gent. Dat is een goede overwinning. Nu komt Kortrijk eraan. Is in de beker, dus daar ga ik gespeeld worden met mijn B-elftal. Doe je nog wel kans maken met mijn B-elftal? Ja, dat doen we 3-0. Oké, okay. Als we mijn B-elftal kunnen we winnen. Ik ken nu de uitwedstrijd tegen Brugge. Ah, we verliezen met 3-1. Ik ken nu de belangrijke wedstrijd tegen Young Boys. Gaan we verder in Europa League of niet? We gaan het zo weten. Ah, we spelen 1-1 gelijk in Young Boys. Dat betekent dan denk ik dat we dan ook verder gaan in Europa League. Thuiswedstrijd tegen Genk. Spelen we gelijk 1-1. Uitwedstrijd tegen Charleroi wordt gesignaleerd. 0-2 overwinning. Leuven komt er nu 2 keer aan. Nu eerst in de competitie. Daar winnen we nu met 1-0. En dan komt nu nog eens Leuven in de beker. Ah, in de beker liggen we er helaas uit. En Leuven gaat er door. Nu komt nog de laatste wedstrijd van deze video. Dit is er 1 tegen Standaar. Ja, zo spelen we gewoon gelijk. Ik wil nu even kijken tegen wie we moeten in de volgende ronde van Europa League. In de competitie staan we nu derdes. Eerst ga ik ook de groep op bekijken in de Conference League. Oké, okay, Union gaat ze door. Anderlecht gaat ook door. Hier is Ajax dat doorgaat. We kijken naar de voorronde. Bij Union moet tegen Midtjylland spelen en Anderlecht tegen Utrecht. Dan zijn hier wij die doorgaan. Manchester City heeft wel 1 wedstrijd verloren in Europa League, blijkbaar. Hier is Club Brugge die nog doorgaat. En wij moeten tegen... Oh, Red Bull Leipzig. Als een lastige. Heel erg lastige. En Antwerpen moet tegen Lens. Club Brugge is dan tegen Bergamo. Waarschijnlijk is het dan Atalanta denk ik. Ik weet het zeker. Uit Italië. Hier hebben we dan in de Champions League. Oh, Trabzonspor. Die zijn gewoon tweede in de groep geëindigd. Trabzonspor is het team daarvoor zorgde dat wij net geen Champions League haalden. Spurs wint deze groep. Antwerpen is toch nog derde geëindigd in hun groep. Ze waren de groep heel erg slecht begonnen. Maar hun laatste 2 wedstrijden hebben ze gewoon kunnen winnen. En daardoor gaan ze toch
naar de Europa League. PSV is ook derde dus. Ja, Barcelona heeft hier deze cup gewonnen. Nu wil ik even kijken nog eens naar mijn team. Selecties scherm en ondertussen nog wat statistieken tonen is altijd leuk om te zien, vind ik. Ik ga even gewoon heel erg snel doorheen. En dan wil ik jullie bedanken voor het kijken naar deze goed nieuwe video. En dan zie ik je weer terug bij een volgende video. Doei doei!